knallen jongens. Ja, 100 per man gaan ze er neer. Vertel het maar eens, Leuk. Ze gaan 100 per man neer. Hoeveel gaan ze schieten? 100 per Ja, man. ik zal ze even interviewen. 2 mannen schuilen, dus 100 per man. 100, 100, 100, 100. Heel veel, Dan gaan in ze ieder door. geval. Ik kan er meer halen. Komt goed. Nummer 5 hè? Ja, maar dat klopt. Ik ben nu zo 5 Ja. jaar. Van Elgato en fuck it mee het. Ja, is goed hoor. Heb jij die ergens dingetjes aan staan? Puree, de Mascleta puree. Goed, goed. Voor mij also. In casa, 5 maar zo. Komt ie. Mijn moeder jongens zet de bal op. Hoppakee! Kijk eens of iets een passend geluid. Hij gaat op de tin lopen ervoor.
Lekker. Ja, mooi man. Top zo, jongen.